I stood up for you, and you lied to me. You liar! It's called a hustle, sweetheart. And I'm not the liar. He is. Hey! All right, Slick Nick. You're under arrest. Really? For what? Gee, I don't know. How about selling food without a permit, transporting undeclared commerce across borough lines, false advertising? Permit? Receipt of declared commerce? And I didn't falsely advertise anything. Take care. You told that mouse the popsicle sticks were redwood. That's right. Red wood, with a space in the middle. Wood that is red. You can't touch me, carrots. I've been doing this since I was born. Ik verdedigde je en jij loog tegen me. Jij leugenaar! Dat is het spelletje, schatje. En ik ben hier niet de leugenaar, maar hij. Hey! Oké, niks nut. Je bent aangehouden. Echt waar? Waarvoor? Goh, geen idee. Misschien voedsel verkopen zonder vergunning, onbelaste goederen over buurtgrenzen vervoeren, valsheid in handelen. Vergunning, transportstempels. En ik heb nog nooit iets vals verhandeld. Fijne dag. Je zei tegen die muis dat die stokjes van roodhout waren. Precies. Rood, hout. Met een spatie ertussen. Hout dat rood is. Je kunt me niks maken, worteltje. Ik doe dit al zo lang als ik leef. Ik verdedigde je en je loog tegen me. Leugenaar. Dat noemen ze zwendel, liefje. En ik lieg niet, maar hij. Hey! Oké, niks nut. Je bent gearresteerd. Echt waar? Voor wat? Ja, geen idee. Voedsel verkopen zonder vergunning. Goederen zonder invoertax over de grens smokkelen. Inbreuk op de reclamewet. Vergunning, transportstempels. En ik heb altijd eerlijk geadverteerd. Succes. Jij hebt gezegd dat die stokjes van rood hout waren. Precies. Rood hout. Met een spatie ertussen. Hout dat rood is. Je kunt me niks maken, worteltje. Ik doe dit al zolang ik leef.